In Walsum werd donderdag gestart met de sloop van het interieur van de Sint-Michiëlkerk. Onder meer het priesterkoor werd onder handen genomen. Er staat een grote bühne op, waar het koor altijd zijn missen heeft verzorgd. En die gaat er nou uit. Dus is toen de tijd ook met vrijwilligers opgezet en wordt nu ook weer met vrijwilligers afgebroken. En dit is eigenlijk het begin van het traject van het multifunctioneel centrum. Jullie proberen zoveel mogelijk te herbestemmen. Ja, dat zal met name betrekking hebben op de kerkbanken. We zijn nog met de architect in overleg en met de stuurgroep wat de beste bestemming is. Kan er uiteindelijk op neerkomen dat omdat wij hier ook een akoestische opgave hebben. Dus het geluid in de kerk is natuurlijk overdadig. En daar moet een oplossing voor komen en dat moet misschien ook gezocht worden in de houtelementen die gebruikt gaan worden. Ik zie ook een aantal beelden, waar gaan die heen? Nou, de beelden en eigenlijk al het kerkelijke interieur, dat is van het kerkbestuur. Op dit moment is dat de cluster van de federatie Oerlo, Kastraai, Walsum, Blitterswijk. En die wordt door het federatiebestuur nu ook opgehaald. Dus alle beelden die gaan worden opgeslagen in de grote kerk. En wat daarmee gebeurt, dat is aan het federatiebestuur. Als dadelijk alles leeg is, hoe is dan ongeveer de planning om te komen tot uiteindelijk het multifunctioneel centrum? We hopen in ieder geval voorjaar 2025 met de daadwerkelijke verbouwing te kunnen beginnen. Ja. En als je voorjaar 2025 begint, dan is het gereed ongeveer? Ja, een traject in Venzelderheide is in 8 maanden geklaard. Dus dan, als wij dat nastreven, maak er 9 maanden van. Dan zou het voorjaar 2026 een keertje kunnen zijn. Alle verenigingen krijgen hier dadelijk plek in het MFC. Dat betekent dat de Zandhoek verdwijnt. De Zandhoek verdwijnt, ja. Daar zijn we op dit moment drukdoende om met een aantal ontwikkelaars een bieding te laten doen. Er zijn een 4-tal ontwikkelaars die daarmee bezig zijn. En we hopen over een week daar meer duidelijkheid in te hebben. En dat we ook een keuze gemaakt hebben in de ontwikkelaar die daar aan de slag mag. Als gemeenschapshuis overgehuisd is naar deze locatie. Ja. Dat betekent woningbouw? Dat betekent woningbouw, ja. Op welke manier, dat is aan de ontwikkelaar en uiteraard aan de inwoners van Walsum wat zij voorstaan.